uiteindelijk wil ik de fitste versie van mezelf meiden. Dus dat hebben mijn ouders mij meegebracht. Van het maakt niks uit wat de oren doen. Dus je altijd naar jezelf. CrossFit is eigenlijk een combinatie van verschillende disciplines. Dus als bij CrossFit hast je een stukje kracht, conditie, maar ook techniek, mobiliteit, gymnastics. Dus het is net als je in één gedeelte heel goed bent. Maar juist het hele gedeelte, alles bij elkaar, daar was goed in worden. En dat vind ik het mooie van deze sport natuurlijk. Hoe enthousiaster als worst en hoe competitiever als worst, hoe meer van die wedstrijden als mij pakst en daar ik in groeist. Voor mijn studie ben ik 6 jaar in verhuisd naar Grens. En toen zie ik nog op zwemmen, dus ik ging toen op hoog niveau zwemmen en ik traind. En toen dacht ik van, nou, ik kan al blue zwemmen, maar ik ben een club, of ik kan een keer wat nees proberen. En toen ben ik één keer naar binnen aan, had ik een keer een workout in mij die en dan ben ik eigenlijk met 10 verkocht. Ik train eigenlijk 4 keer in de week 2 keer per dag. En dan heb ik 2 soorten van rustdagen. Maar een van die rustdagen is een actieve rustdag. Neem je dat? Dus op die rustdag doe ik bijvoorbeeld een stukje zwemmen, fietsen, hutrennen. Ik heb prutten mobility, dus die zal oprekken, die zal masseren. Dus daar zit ik wel heel veel tijd in zitten om weer te herstellen. Dus wat dat betreft is het een hartstikke fulltime job, kan je zeggen. Maar bijvoorbeeld ik studeer ook nog en juist het studeren dat is meer met het kopje. Maar dat is juist een mooie compensatie vind ik. Van hier ben ik met mijn lichaam bezig. Ik heb natuurlijk een beetje met mijn brein. Maar juist op de unie, op de universiteit, daar ben ik dan bezig met mijn hol. En ik heb mijn lichaam eindelijk even rusten. Maar wat was het laten worden dan? Goeie vraag, vooral gelukkig. Nee, mijn eigenlijke doel is eigenlijk om mijn studie van geneeskunde en archeologie om dat te gaan combineren. En juist de kennis die we eigenlijk hebben vanuit het verleden, hoe het meest vroeger geleefd had, die wil ik juist weer broeken en inzetten in het ziekenhuis. Dus hoe we gezond in de meest echt bizarre omstandigheden. Hoe we bepaalde ziektes weer door goede voeding op kunnen lossen. En juist die bregen die bestaan net echt, maar daar ben ik dus mee bezig om dat op te bouwen. Ik ben echt van mening van datgene wat ik doe, als een normaal persoon, ik zie mezelf net als een normaal persoon, maar meer als een idioot die het vierste gek bezig is. Het topsport is natuurlijk net echt gezond. Maar als ik maar een liets deel van wat ik doe hier, gewoon in een jaar van probeer dit eens, probeer dat eens. Dat het leven van de oren weer beter wordt. Dat is voor mij heel veel genoegdoening om samen mensen een beetje gezonder te maken. Het was net alleen nog sterk wezen, maar het is net alleen nog fit wezen, maar het is juist de combinatie van. Die maakt uiteindelijk dat ze inderdaad echt mij waren aan zoiets als de wereldkampioenschappen in Mexico. Het begint de wedstrijd op 16 december, dus dat is eigenlijk al bijna. Het is van 16 tot mei 18, dus ik moet 2 dagen lang wat ik iedere dag 3 of 4 workouts doe. En we weten van tevoren ook net wat er vregen wordt. Dus eigenlijk de dag als de aankomst, dan wordt pas bekend maken, oké, moet je hem dit doen, morgen dat en morgen dat. WK, hoe bijzonder is dat? In principe mij er maar 2 peloton mee erin. Dus dat ben echt het laatste selecte groepje in dat. Ik ben dit hier de enige van Nederland die erin gaat. Want we missen eigenlijk een organisatie, we hebben geen sportbond van CrossFit in Nederland. Dus ik moet eigenlijk alles zelf organiseren hiermee om het heel bierkool te krijgen. En mensen kunnen me steunen. Dus mensen kunnen naar mijn Facebook gaan, of naar mijn Instagram. En dan kunnen ze via GoFundMe kunnen ze dan iets doneren, iets steunen. Zodat ik daar echt voor uur naar kan. Dus ik zie het als een wedstrijd voor mezelf. Maar ik juist om uur weer op de kaart te zetten als Fries volk. Komt ze nog wel eens in Friesland? Haast elke week wel. Mijn ouders zijn nog in Friesland, dus dan kom je bij? moeten we trainen. Ah, natuurlijk. Ja. Prachtig succes in Mexico. En we jaren het wel, denk ik. Ik zou mijn stonken de best doen.